Fideralala, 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 la la. Taram tam tam, duadu, turam te enter, krijg al en de mol, la la. Fideralala, fidemol, krijg al tatu tata, de krijg al en de mol. La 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 la. Fideralala, fideralala, tayu tatu tata. Een krijkel had de hele zomer niets anders gedaan dan viool spelen, viool spelen en nog eens viool spelen. En toen het winter werd, had ze niets te eten. Want ze had haar akker niet bewerkt en dus ook niets geoogst. En ze had geen wol geplukt, dus ook geen handschoenen. Ze had ook geen winterhuisje gebouwd met een kachel. Ze ging naar het vliegend hert en zei... U bent toch de hoofdboswachter in het bos? Want u heeft een gewei. Nou en? Zou ik voorlopig niet bij u kunnen logeren? Eén winter maar. Want ik ben vergeten... Vergeten. Ja. Vergeten. Ja, nee, dat kennen we. Eerst de hele zomer zinloos lopen fiedelen en dan leven op andermans kosten. Nee, Marietje. Mooi niet. Toen liep de krekel met haar viooltje verder en klopte aan bij de muis. De muis woonde in een gedeukte gieter. Hij had zoveel voorraad voor de winter aangelegd, dat er wel voor 3 winters genoeg was. En wel voor 2 personen. Het is maar voor even. Voor 1 winter maar, als u het goed vindt tenminste. Ik ben namelijk vergeten... Au, vergeten? Vergeten. Ja, dat kennen we. De hele zomer maar wat aanfiedelen, hè? En niet werken. En dan op iemand anders kosten gaan leven, hè? Nee, Marietje. Dat gaat helaas niet door. Toen liep de krekel met haar viooltje verder en kwam bij de mol. Die in een kelderwoning huisde. Met kachel. Oh, bezoek. Komt u eens wat dichterbij. Ik kan namelijk niet goed zien. Ik ben wat bijziend, omdat ik blind ben namelijk, weet je. Dat komt van de zwarte aarde onder de grond. Waar ik werk. Geeft niks. Toen hij de krekel herkende, was hij blij. Want hij had zomers vaak naar haar gefiedel geluisterd. Wie slecht ziet, luistert graag als er iemand muziek maakt. Speel eens wat op je viool, zeg. Hey. En de krekel fiedelde en fiedelde en de kachel snorde. Thank you.
Ze kookte lekkere kruidensoep met muizenspek. Of twee zoete erwten per persoon. S'avonds lazen ze samen de bosbode. De sofa was lekker zacht en ze maakte nooit, nooit ruzie. Vloog voorbij, alsof hij maar één dag duurde. Het was een mooie winter voor allebei. Misschien wel de mooiste van hun ganzen leven.